Zal ik jou eens even wat leuks vertellen? Doe maar. Kijk alleen maar opera's. Oh, dat is opgelost. Dag allemaal, het is weer tijd voor een stukje opera. Vanavond gaan we naar Elio Gabelo. Ik heb er super veel zin in, want de zon schijnt, het is 24 graden. De perfecte dag om eens een keer even lekker in het rode plusje te gaan zitten. Dus, wat gaan we doen? We gaan naar de opera. En dan ga ik bezoeken met Sef. En Sef, die kun je kennen van... zijn werk als rapper en popartiest. Yo, yo, yo. What's up? Yo, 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 what's up? Put your hands up in the air. Hij zit bij de rapformatie Flinke Namen. Was gastartiest bij The Opposite. Dio. The Party's Quest. Quats. Party, party, party. Moet ik gaan zingen? Party, party, party. Ik wil wel een wijntje eigenlijk. Ik neem ook een witte. Ben je wel eens eerder naar een opera geweest? Ik ben één keer eerder naar de opera geweest. Ik vond het heel mooi. Ja, ik was echt heel erg onder de indruk. Wat zijn de verwachtingen van vanavond? Ik ben gewoon heel benieuwd naar hoe het eruit ziet. Vet. Ik ben ook, ja, dat sowieso. Ik heb even een paar plaatjes stiekem al bekeken op de website. Zal ik jou eens even wat leuks vertellen? Doe maar. Elio Gabelo, dat is een co-productie. Ja, wat betekent dat eigenlijk, co-productie? Het betekent dat wij de kostuums en de kosten samen met de Opera Nationale de Paris delen. Parijs, City of Fashion, je weet zelf. Allemaal vet handgemaakt en vet mooi wel, die kostuums. Maar wat ben je nu aan het doen dan? We zijn nu bezig om de kostuums te vermaken, zodat ze perfect passen. Nice, Kevin. Maar nu moet ik wel verder, anders krijg ik het niet af. En dit zijn alleen nog maar de kostuums, hè? Maar dan heb je ook nog de capriem, de requisite, het decor, de belichting, de hoeden, de sieraden. Terug naar jou, Romee. Zijn dit ook de kostuums die ze in... Ja, vet. Zin in. Ja. Degene die ze heeft ontworpen, die heeft ook kostuums gemaakt voor Lady Gaga, Rihanna en Beyoncé. Ah, wie is dat dan? Beyoncé. Ja, wie is Beyoncé? Ik kijk alleen maar opera's, ik heb geen idee waar je het over hebt. Nee, wie was die ontwerper? Garrett Fruit. Oh, ja. Oh ja, die ken ik wel. Mode niet. Ontwerper. Ja, het is bekende modeontwerper. Ben jij eigenlijk een beetje cultuursnuiver? Ja, of het moet me inspireren om zelf iets te willen doen. Of ik moet gewoon over het verhaal nadenken. Laten we lekker naar binnen gaan. Ja, laten we dat doen. In het heel kort gaat het over keizer Elio Gabelo. Elio Gabelo is best wel een hele grote lul. Dit is hier, en dat is hier, en dat is hier al helemaal. Ja, ga er lekker bij liggen, joh. Hij zit zomaar aan elke vrouw, dus zij zijn doodsbang voor hem. Zij doet ondertussen even een doek over de kop. Dat gaat lekker soepel. Weet je wat? Ze zouden er moeten stoppen, die maniak. Oh, dat is opgelost. Lekker bezig. Nou, dat was de samenvatting in het heel kort. Wat vonden we ervan? Ik begrijp het niet. Ik vind het echt heel knap. Het visuele gedeelte was heel modern. Vooral het banket bijvoorbeeld. Het gouden bad. Wat ik ook heel tof vond, op een gegeven moment hadden ze zeg maar van die lampen die van de zijkanten schenen. En dat werden een soort van strepen. Moest een beetje denken aan DJ Chesto toen. Snap ik wel, ja. Maar jij get ready for the launch. Ja, nee, ik vond het ook wel fijn om daar eventjes niet aan te denken. Dus DJ Jean. DJ Jean. DJ maar niet Chesto, allemaal hetzelfde. Hoe vond je hem qua zangkunsten? DJ Jean? Best wel oké. Beter dan ik had gedacht. De operasterren. Ja, echt intens. Gewoon. Hoe je zo lang op zo'n niveau kan zingen. Hoe vond je hem qua spektakel? Qua spektakel vond ik het spectaculair. Nou, dat is lekker one-linertje ertussen. Hoppa. Van tevoren vertelde ik jou, nou, dit gaat 4 uur duren. Ja. Hoe heb je de 4 uur ervaren? Korter dan ik dacht. Dit voelde voor mij als een lekkere 2,5 uur. Zou jij ervoor te porren zijn om een keer een opera te bewerken? 100%. Dan zou ik het proberen zoveel mogelijk in zijn waarde te laten, maar dan wel een paar kleine sneaky dingetjes erin te doen. Dus bijvoorbeeld wat synthesizers, misschien wat hele gekke lage bastonen nog. En als deze voorstelling een emoji zou zijn, wat zou het dan zijn en waarom? Jezus, emoji. Oké, dan ga ik zeggen vlammetje. Er gaan 2 vlammetjes. Because it was on fire. Ja. En als jij de camera moet pakken, wat zou je dan zeggen? Je moet een keer naar de opera, omdat je niet zo vaak in je leven een paar uur geconcentreerd naar 1 supermooi visueel spektakel staat te kijken zonder dat er een DJ bij staat. Het is opeens een vlog geworden.